is in, ja, stomme stift. Ja, het is ook een beetje stom stift. Het gaat zo raar open. Nee, dat is niet hoe je erin doet. Wat doe ik dan? Ik vind hem, eigenlijk het hoorde zo wat je deed, maar ik vind hem leuker zo. Want daar die dat zo leuk. Ik wil zwarte kleur. Waar is het zwarte kleur? We hebben geen zwart. We hebben geen zwart. Dan ga ik grijs kleur maken. Wat? Dan ga ik dit doen. Hoe vind je jezelf? Vind je hem mooi? Want een paar dagen geleden toen lachte iedereen mij een beetje uit. Omdat ik zo rare ogen en een neus had getekend. Maar deze keer maak ik geen neus. Zo? Nee, gewoon zo. Ja, gewoon zo. Gewoon zo. Zo'n neus. Wat doe je? Dat was mijn neus. Je moet ook mijn neus maken, hè? Ik heb geen neus gehad. Ik maak geen neus. Ik vind het mooier zonder neus. Dan kan je toch niet meer ruiken? Maar ik vind het wel mooi. Eeuw, spijt van mij! Helemaal niet! Oké, let toch gewoon door. Ga door. Ga door. Eigenlijk, dit is geen zwart, het is donkerblauw. Donkerblauw. Oh, ik heb het verkeerd gedaan. Wat? Dit! Maakt niet uit. Ik ga dit pakken. Deze kleur pakken. Waar is de echte? Hier. Gelukkig. Oh, kleur ook. Oké. Heel kleur ook. Dit is te dun. Ik ga de dikke pakken. Yes, dear. Sir, I want this. Oh, echt goed. Heel goede stift. Het is echt een goed. Wacht even, je hebt toch een fout gemaakt nu? Het zijn streepjes. Ja, ik kan het toch erheen doen. Doe je nu een rokje? Ja. Oh, je doet een rokje, maar nu moet je streepjes maken. Nu ga ik geel kleur pakken. Welke kant eigenlijk? Oké. Dan doe ik dit. Glitterschoen. Dat is eigenlijk grijs. Grijs. Het is Groen. Ja, dat is grijs. Nee, groen. Dat is grijs. Groen. Het was grijs. Je hebt toch een fout gemaakt. Oké, we gaan weer door. Oh, kijk hoe mooi je bent. Oh, je hebt blauw kleur. Ik heb je groen nodig. Ik heb groen nodig. Je ziet er echt gek uit. Op de tekening. Nee, jij ziet er prachtig uit. Ja, jij ook. Nee, helemaal niet. Ik zie er zo lelijk uit nu. Oh, kijk Waar hoe was mooi je Waar was bent. die? Waar was die? Waar was die? Maar wat? Oh. Nou, maakt niet uit waar het is. Het is gewoon lekker door elkaar. Oh, wat doe je? Ik heb huidskleur nodig. Huidskleur. Huidskleur? Mag ik de huidskleur? Zo. Oh. Waarom is het zo moeilijk? Ik ben klaar. Dus je mag niet zien. Ik had het al gezien. Ah. Ga je nog een beetje versiering erbij doen of zo? Ja hoor. Roze. Nee. Oké dan. En ook dit. Oké. Maar dan ziet het zo prachtig uit. Roa is zo mooi. Ja, jij bent echt mooi. Nee, jij bent mooi. Ja. Nee, jij. Jij bent de mooiste van de hele wereld, Roa. Nee. Ja. Nee. Dan ga je zien. Nee, jij gaat het zien. Nee, jij gaat het zien. Nee, jij. Nee, jij. Nee, jij. Nee, jij. Nee, jij. Nee, jij. Deze zie ik toch.
Nee. Maakt niet uit waar het is. Oké, dat doe ik. Oh, nee. Ik heb dit pakken. Dit is eigenlijk heel makkelijk. Roa ziet er zo fantastisch uit. Ja. Ben ik een van de beste kunstenaars van de hele wereld of zo? Nou, ik doe wel alle hardste best. Ik doe zo mijn best, zodat iedereen mijn filmpjes leuk gaat vinden. Want ik wil dat jullie het ook leuk vinden om mijn YouTube filmpjes te zien. Dan kunnen jullie het namaken of zo. Ook als jullie het namaken zijn, probeer je best. Want ik doe dit met al mijn hart. En klaar. Nog meer versiering. Bloem. Wacht eens. Kijk, bloemen op je haar. Oké, nu maak ik de hoofd een beetje af. Ik doe mijn hart best. Oh, was dat een proost? Nee. Wat dan? Bloem. Bloem. Ja. Was dat een bloem? Ja. Toen we tegen elkaar aanbosten met stiften. Nee. Wat was het dan? Oké, klaar met de huid. Ook al zei ik dat ik de huid wit ga laten, maar ik vind het leuk. Nog meer versiering. Hier. Versiering maken. Mag ik de bruin? Mag ik de bruin? Waar is de bruin? Oh ja. Zet dit maar iets zo. Dan is het dingetje beter. Ik moet het iets gever maken. Oh. Oh no. Oh no. Oh no. Is er mis met Kijk. Sorry, Roa. Kijk. Sorry, Roa. Wacht even, dit is eigenlijk best wel mooi. Dit is eigenlijk best wel mooi. Dat lijkt alsof de haar overal is. Dit is eigenlijk best wel mooi. Als ik maar dit iets gever maak en dan nog een beetje zo. Perfect! Wat zou ik nu doen? Ik heb geen idee. Wacht even, ik heb een goed idee. Deze 3 kleuren. En ik pak deze en deze. Je gaat lekker mooie dingetjes in je haar hebben. Oh, schattig. Je hebt een haarclipje in je haar. Jij hebt een bloemenklipje. Oh. Schattig. Dan doe ik hier de hartje. Oepsies. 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 Dan heb ik deze nodig. Oh, mijn haarclipje is zo mooi. Ja, dat. Eigenlijk, ik maak dit op een haarband. Haarband. Ja, ik maak een mooie, geweldige haarband voor jou. Vind je het niet mooi? Ja. Hier. De glow in the dark. En dan paars. Ja. Oké. We moeten bijna stoppen. Ik doe dit een beetje rood. Mooi. Dan ga ik deze roze pakken. Dat is rood. Rood-roze. Dus ik maak het een beetje zo. Nu heb ik deze hartjes in. Ik maak nog een paar dingen. Hier nog. Ik maak versiering.
Ik maak paarse hartjes. Ik doe. Nee, sorry, niet jou. Ik heb je tekening doen. Oh, schattig. Ik ben klaar. Nou, ik bijna. Dat is genoeg. Wacht op mij. Genoeg. Wacht op mij. Genoeg. Wacht op mij. Genoeg. Weet ik, het is genoeg voor jou. Ik wacht op jou. Dat deed je ook bij het rekenen. Daarom waren we dezelfde tijd klaar. Klaar. Ja, klaar met rekenen tegelijk. Maar conditietraining. Bijna klaar. Nog één ding. En dan doe ik een beetje van dit. Nog een allerlaatste ding. Die ik wil nodig. Dan ga ik. Ik ben helemaal klaar. Ik ben klaar. Ik niet. Maar je was al klaar bij zo. Eigenlijk ben ik nog niet klaar. Welke kleur ogen wil je hebben? Welke kleur ogen wil je Blauw. hebben? Oké, blauw. Zo, lichtblauw. Hoe teken ik de beertje? Oh, de beard. Oh, ik weet het al. Dan ga ik weer Ik doe deze man. deze doen. Oh. Nee. Oké, maar nog steeds. Dan Ik ben al de klaar. ogen. Ik ben al klaar. Ja. Ik ben klaar. Ik nog niet. Nou, ik heb je perfect gemaakt. Nou, ik heb een bruin nodig eigenlijk. Kan je de bruin aan mij geven? Yes. Oh, dit is geen grijze ogen. Hè? Bruine ogen. Grapje. Bum, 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 bum. We zijn al bijna klaar. Als ik gewoon nog eventjes dit iets korter maak. Dit plukje nog een beetje doe. Dan ben ik helemaal klaar. En dan moet de Roa weer opschieten. Nee, ja. Roa, ik ben klaar. En waar is de berken? Bruin. Je wil zeker een beertje inkleuren. Klopt. Ik vind het heel leuk. Ik vond mijn leuker. Nou, mag wel. Eigen mening. Ben je gewoon klaar? Hoe goed dat je klaar bent. Ben je klaar? Ja, mag ik nog een beetje bruin? Ja, klaar. Nou, maar ik wil gewoon dit nog een beetje zo doen. Ja. Oké, allemaal. Dit was creatieve Ellen voor vandaag. En ik hoop dat jullie deze video heel leuk vonden. En we geven dit aan elkaar. Hier. Oh, dankjewel. Het ziet er geweldig uit. Doei. Doei!